Het wie het maar roeg waar. In het waardgebied een stormige wind op het Versloon krijgt rond het. Dat jaart er dan ik weer bij en dan is het bewolkt, maar meestentijds wel droeg. Joen en vannacht. Wel mensen, eerst nog bewolking, kom ze op wat licht terrein, staan er gewoon weer te droeg en dan krijg ik nog wel een paar opklarings. Temperaturen 3 en 5 graden, maar nog altijd een hudde wind in het kust- en waardgebied uit west tot zuidwestwaai. Morgen een dag met bewolking, maar ik zinnen en droegwaar, dat is positief. Temperaturen 8 of 9 graden en in de nacht 2, 3 graden boven nul met flinke opklarings. En de windmolen die komt uit het westen en het zuidwesten waai nog altijd een krachtig op hut in de maandtijd, maar in de midden staan gewoon een beetje rustiger. We zoeken vooruit en wat wordt dat een prachtige dag. Boeten zitten zwaar, zoeken we ze. Op sneeuw, 13 of 14 graden, de zinnen erbij, vol op maaitijd. Ja, en als we dan nu de temperaturen hebben, snijden wel een hege temperatuur, dubbele cijfers, halve graden, maar betiden rein. En op mandje wordt het wel wat kouder, maar zo'n 9 graden nu dag, 0 graden in de nacht, steeds maar op plak misschien wel een graadje frost, maar dat jaart er ik bij in maart. En wat er ik bij jaart in maart, de kotjes zitten onder bij hem. Dus beginnen de richting de maaitijd. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.